Een speciaal moment voor veteraan Patrick Broeders uit Den Waard. Hij kreeg uit handen van burgemeester Anja Haga de draaginsigne gewonnen. Defensie zegt daar eigenlijk mee van ja, we hebben toch militairen uitgezonden ooit in het buitenland. Voor mij is dat al een behoorlijke tijd geleden. En in 1992 de eerste keer waar ik toch wel behoorlijk heftige dingen heb meegemaakt. En uiteindelijk ook in 1995, dat was mijn derde uitzending. Ja, toch ook wel dusdanig in oorlogssituaties terechtgekomen. Ja, dat toch wat met je doet. En ja, het is aan mij niet te zien. Ik heb gelukkig alles nog. Maar ja goed, het doet wel wat met je psychische, geestelijke gestel. De insigne is een zichtbeteken van respect voor militairen en veteraan die tijdens haar diensttijd verwoenen rekken binnen, lichamelijk als psychisch. Voor de burgemeester wie dit ook een tige bijzondere bijeenkomst. Het is sinds 1990 dat is. En sindsdien binnen 4000 uitrekken. Nou, dat klinkt een hele hoop. Maar dat is net zo. Want het is nog geen 1% van alle mensen die uitzonden zijn vanuit Nederland voor Defensie. En minder dan 1% had zo'n insigne gekregen. Dus dat is echt heel speciaal. Dat raakt mij ook. We hebben alle veteranen in Dansen waarvan 3 ook nog in activiteit. En één daarvan krijgt nou dit draaginsigne. Dus ja, ik vind het ook heel speciaal dat ik dat mij als burgemeester. Iemand met PTSS of met een geschiedenis zoals mij kan prima functioneren in de maatschappij en kan ook gewoon, net als wat ik zelf doe, mijn werk doen. Nou, er zijn er ook heel veel die dat niet kunnen. Dus ik wil er ook mee aangeven van, kijk, het kan. Het is heel bijzonder en een eer dat ik deze aan jou mag overhandigen. En we hebben afgesproken dat ik hem aan jou overhandig. Ja, want anders gaat het. En dat jij hem zelf mag opstellen. Ja, is goed.